heel veel is opgekomen de laatste tijd. Hè? Ja. Gusta. Het wandelgebeuren, het wandelsportgebeuren. Dus de echte, ja, Die komen met de wandelschoenen hier. Ja. Dus het Ja. te lotte Kijk eens maken. wie de wandelschoenen, dus als wie dit. Zeg maar voor de hakken te vernieuwen. Of de zolen te vernieuwen. Of een geheel nieuw onderwerp eronder te zetten. Dus dat kan allemaal. Ja, dus, maar er is heel veel vraag naar op het moment. Kijk, dat zijn allemaal duur schön. En, Want ja. nou we toch hier zien, ja, Jozende. ja. Kijk, als ik nou... heb ik nou vanmorgen zuik aangedaan zonder gaten erin? dat nou mag- ja, ik gok het er gewoon Dat op. mag Maakt niks niks doen. uit, ja, heb ik ook wel eens aan. Nou, maar zal ik ook zeggen dat is een keer gebeurd, hè? Ja. Ik wist het zelf niet eens. Toen waren we in Stramprooi. En ik begin dat te lachen. Toen waren we in Stramprooi. En er was toen... Wat wordt dat? Reiki? Nee, ook massage... Meditatie. Ja, massage was ze de Ja. klierbejaanhels. En dus, maar we wisten eigenlijk niet wat dat inhield. Dus weer ding dong. En toen zei die mevrouw, die zei van, ja, dan kom maar even, wat wel, daar heb ik de behandelruimte. En nou, dat was zo chic, dan kon ze dan op de grond kon liggen. Ja, Dan hield ze gewoon de klier aan, maar dan begon ze die dan te masseren. Maar ik had wel netjes mijn schoonhoed gedaan. En toen kreeg ik op een gegeven moment, na de uitzending, kreeg ik ook berichtjes via Facebook en weet ik wat allemaal. Hé jongen, is toch wel een paar fatsoenlijke zaken aan kunnen doen, hè? Ja, bleek dus dat ik een gaten in de sok had. Nou, Dus ik gok het erop. Wacht, zal ik eerst wachten met filmen? Zal ik direct filmen? Ja, misschien valt ze wel om, Ja, dadelijk wel. als ik mijn schoenen doe. Kijk, zo. Nee, het valt mee. Kijk, Valt het mee, valt ja. hè? Ja, Het dit valt is- mee. Ja. hè? Kijk, en nou heb ik, kijk, zo gaat. Mhm. Kunst u doorgaan met. Dat kunt zeker, joh. Want op zich is het, kijk, kind. wacht, ik zal even, Ja. Susenet, Ja. ja, dan, Ik ben even aan het kijken of ik deze paar op show waar dat ook met gebeurd is, maar Nee. dat zult ze zien op het moment. maar niet. wie kent ze hier nog wat mee dan? Want op zich, de rest van de schoon is eigenlijk nog Nou, prima. luister, hier komt een hielvoeringje in, hè? Een hielvoeringje. Hielvoeringje. Zal daar even laten kijken? Een hielvoeringje. Ja. Kijk, dat is nou leuk hè, want dan kunnen we gewoon de man ook... Kijk, dan heb je enig idee wat er dan eigenlijk met gaat gebeuren. Kijk, dan komt verdomd dit het eerste, dus dat dat weer netjes, zeg maar, glad is. Of Ja. die polstering, dat dat weer lekker zacht is. En dat het ook niet direct weer los schiet Kijk, en laten. dan komt daar dus, zeg maar, uiteraard in de kleur zwart. Komt daar dus, zeg maar, een hielkapje in. Een hielkapje. Dat wordt het eerst, zeg maar, dus, zeg maar, op de plek geliemd. En dan wordt dat bovenaan netjes in de rand wordt dat vastgestikt. En dan wordt dat netjes afgewerkt. En dan is het eigenlijk beter als wie het nu wordt. Serieus? Ja, serieus. Kijk, want dit is een soort Gore-Tex-voering wat erin zit. Gore-Tex-voering die leert wel vocht van binnen naar buiten, Ja. maar geen regenwater van Juist. buiten naar binnen. Dus dat hield lekker warm en droge voetjes daarmee. En wat is dat voor grij? Wat sticht er in Douws dan? Dit is gewoon kalfsvoering. kalfsvoering. Kalfsvoering, dus kalfsleren. Aha. Dus, En dat hield ook vocht tegen of dat warmte hield, vast? ja, of, dat hield echt, ja. Dus, maar dat is heel netjes te repareren. Ik durf het bijna niet te zeggen of te vragen, maar is dat klaar terwijl u wacht, Jozende? Nee, dat is niet klaar terwijl u wacht. Dus daar mogen een keer voor terugkomen. Dat is nog altijd. Ja. Alle zit hartstikke welkom. Oké. Zonder meer. Kijk, ik kan ook zeggen van, ja goed, dat is natuurlijk niet naast de deur, dat je ze hier laat en tot dan zeg van, nou, voor zo'n dan en dan kunnen ze opgepikt worden. Dat kan ook. Kijk, dat hoeft geen werk te doen natuurlijk. Ja, ik ken ze heel later, maar... Maar ja, wie moet je verder? En dan moet je gemeen schoon met mij. Zijn er hoeveel gasten in de stand zitten? Oh ja, doe het. Hey, hallo. Nee, dat is... Nou, ik trek ze weer aan. Wat zien nou, want schön, oké, maar ik zie hier bijvoorbeeld de jaske hangen en wat duist er nog meer? Nou, verdomd veel, laat ik het zo zeggen. Ja? Ja. Hier komen dekker dus mensen en dan zei ze van op een gegeven moment van... ja, maar wie heb ik het dan nu? En dan moest ze echt wel eens gaan denken van... Ja, laat het maar eens hier. Dan moet ik zelf even gaan kijken van wie gewoon ik dat... Serieus? Ja, Zien er ja. nog wel eens Echt, dat klusjes zijn echt- waarvan stiks is van wie gewoon Dat dat zijn, oplossen? dat zijn echt klusjes van, ik geloof het niet, maar ik heb er 10 klanten gehad, die komen met schoentjes hier, die moet ik voor de hond maken. Voor de hond. Voor de hond. Schoentjes voor de hond. Dan moet ik wel erbij vertellen, de hond, de woord, daar hou ik aan een pootje. En dan slepte dat pootje over de grond heen. Dus dat wordt een soort van corrigerend schoentje. Correctie, het wordt gewoon zeg maar voor dat pootje te beschermen.
Maar op een gegeven moment bevoel dat heel goed, dat dier voelt zich daar happy met. Ja. En om de zoveel tijd mag er niet zoveel van die hondenschoentjes, noemde die mevrouw dat. Hè. Ja. En nu heb ik super kunnen helpen altijd. Dus, maar zo zijn meerdere dingen. Wat gaaf. Als wie dat jasje daar, dus morgen. Ja, dat had ik ook al gezien. Dat Meisje enige... had een drukkertje kapot eraan en ja, ik heb er dus gewoon even een nieuw drukkertje aangezet. Kijk, dat was hier kapot. En nu een drukkertje eraan en is het zakje weer oké. Zo'n Ik neem aan dat ze de man bezig had. Nee, papa had het gebracht. Papa Had het gebracht, ja. Ja. Dus, Oh, wacht, ik zie hier nog... wacht eens even. Oh ja, dat Dat is toch niet... heb je het gehoord, denk ik. Ja. Van FC de kampioenen. Wat zei die sting ook Nee, ik dacht... Ja, ik dacht dat het Theo Bovens was. ja, daar ligt er Ja. heel veel op. God, Ja. Nee, Loeser, Ja. dat is een serie op de Belge. België Ja. TV. FC de kampioenen. FC Ja. de kampioenen. En op een gegeven moment, ja, vingen dat leuk en verkieken dat nou. Ja. En dan op een gegeven moment bestonden die 15 jaar. En dan worden die in Hasselt, die acteurs allemaal, die waren daar. Daar draaiden ze in de bioscoop 2 afleveringen van FC de kampioenen. En na afloop kosten samen met die mensen gewoon, als we 4 nu stonden te kallen. Een meet and greet. Ja, Dus, ja, en ja. dan kosten kennis met hen maken en dan kroeg ze, en ja, uiteraard een bakje frieten, als ze dat wil, een glaasje wijn of een glaasje bier. ja. Hè? Ik heb er wel eens wat van gezien en ik had je een beetje het gevoel van, dat is een beetje de Belgische variant van Zeg eens A. Ja. Ook zo ja. echt wat ja. wel van... Ja. Heel, We hebben heel, gewoon lui allemaal. Ja. En, Ja. Ja. We hebben het immer vergeleken, ik weet niet of die serie hier in Nederland, Schipper naast Mathilde vroeger. nee, dat Gans is- vroeger. Dat was ook een Ja. ja, Ja. maar dat is wel heel lang geleden wat Ja. ik nu zeg. Maar die link kosten zo'n beetje leggen. Over bekende lui gesproken, Gusta, bist je bij Beppie Kraf wel eens tegengekomen? Ik vroeg Nee, me graag ik ben- weer van Oxford de grootste zien, of beter gezegd de kleinste. Ik denk dat we ongeveer even groot zijn. Geen zou elkaar de hand kunnen schudden misschien. Ja. Ja, Beppie, Ja. hè, ik ken vooruit de raad. Gisteravond nog op de lijn gezien met Frans Teunis. Frans, Ja, dat ze samen Ja. een... Dat ze samen een ding rond. 77 dat ze samenwerken. Ja. Is dat ja, allebei 7 keer 11? Ja. Is dat iets voor u om naartoe te gaan? Dat is leuk, altijd. Dus ja, dat is wat dat betreft Limburg. Hard hè. Daar sticht nog steeds dan de financiële administratie van de... Ja. Hè, want ik is Ja. ook, Ja. is ook goed om de grieze massa boven Ja, zeker. fit te houden. Ja, dat doe ik. En dan, ja, uiteraard heb ik daarvoor dan een accountant, dus wat... Oh, toch wat- nog? Ja, Ja? zeker. Oké. Want dat... ja, Maar je kent ja belastingtechnisch, kent ze dat gaat zo snel wordt dat anders. Hè, dus, Zingt dat nog goed? Zien dat schoon of zien dat sloeven? Nee, dat zijn sloeven. Dat zien sloeven. Dat zijn sloeven, ja. Als ik 's middags gewoon eten, dan worden we dus mee bezig. Heb ze trouwens de makrelen Ja, ik heb alles ik word opgeruimd. soms de makrelen eten. En we hebben 2 poezen. En die vingen dat ook lekker uiteraard, zodoende. Oh. En dan doe ik me even de schöne, doe ik even de pantoffels aan. En zodoende stroon ik niet. Dat huurt zich niet natuurlijk, want ik moet het goede voorbeeld Nou, geven. Jo zegt nog van, het kan goed zien dat hij goede man ergens aan de soep en de pataten zit. Tussen de middag, want het is inderdaad, het is etenstiel. Ja, maakt niet zo goed hè. maakt niet zo goed. Maar de hij is een auto gezien. Voor zo te eten. En ik zeg, ik zeg, dat kunnen we onderweg. Ja, niet te weten dat je naar Mex moet komen. Al hoopde ik dat wel, eerlijk gezegd, natuurlijk. Ja, want ik vind het super. Ja. En ik denk, dat is eens even in de werkplaats kijken en zo goed stappen. Ik denk, ja, echt, ja. Maar Ja, het is maar- net als voor gewoon, dus zeg maar een boterham en zo. Hè. Ja. En strakjes, dan Straks wordt er gekookt. dus wordt er gekookt. Hey, hoe zit het dan bij je ook zelf met schoon? Zit je zelf altijd voor kwaliteit gegaan? Ja. Ja. Ik vind, Duist dich nou god weet wie lang met een paar schoon? Jo zenden. nou, ik doe het zelf wel, kijk, ja, ik doe het qua poetsen en al, houden ze goed bij. En ik moet zeggen, ik doe het vrij lang met de schoon, ja. Maar ik moet er wel bij zeggen, ik ben er wel zuinig op. Moet ik even dus wel zeggen, de meeste mensen, die lopen eigenlijk veel te lang op de schoon. Eerst zal ik het laten dan doen. Kijk, dan moest het gaan bijwerken en dan moest er van allerhande dingen gaan. Maar kijk eens op die het komt, dan hoeft ze maar gewoon,
de hoofdstuk in geen bijmaakwerk te doen, dan is dat eigenlijk zo gepiept. Maar Hey, en nou met de energieprijzen en zo, hè? Merk ze door iets aan dat jullie dan eerder heen naartoe komen in plaats van dat ze neeën gaan halen? ja, maar ja. Ja, Niet wat ik zeg, ze kopen dus beter schön. Toch. En dan, ja, dan doen ze er langer met. Ja, kom gerust binnen. Dag Bella. dag Bella. Kom binnen. Het is gezellig hier. Nee, ik wil niet op de foto. Gelukkig maken we geen foto's. Wij maken heel veel foto's achter elkaar. Juist, zijn de zo'n klaar. Ja, die zijn klaar. Wat kosten ze? Moet ik even gaan kijken. Dat heb ik 4 euro. Mag het briefje met en dan kom ik ze vanmiddag halen. Jij betaalt het niet mevrouw. Oké. Ik kijk ik dag nog weg. Ja, 4 hoog. Hopelijk blief je dat nog vandaag ook nog doen. Ja, zeker. Ja. Ik wil dit op de foto. Oh ja, Dat is toch leuk? Hoi Bella. nee, oh ja. Leuke Hey, naam tot ziens, trouwens, Bella.